Elke woensdagochtend is er in Mil de Weekmarkt. Een gezellige markt met leuke aanbiedingen en eerlijke en heerlijke producten. Om de opening van het Marktplein te vieren is er tot en met 28 juni een speciale actie. Want bij elke aankoop bij een van de 9 deelnemende kooplieden ontvangt u een lot. Elke woensdag worden uit alle lotnummers 4 winnaars getrokken. En zij winnen een cadeaubon van €25 te besteden op de Weekmarkt. De winnende lotnummers leest u elke week op de tv-krant van de lokale omroep Mil en de website inmil.nl. U ziet het, de Weekmarkt in Mil, van alle markten thuis. Ik ben Pierre de Beer. Wij staan op de markt in Mil met visproducten, visspecialiteiten. Ja. Het bedrijf is nog van ons vader, zeg maar, Mark de Beer. Ja. En ja, dat gaat toch al een aantal generaties terug. Ja. Elke week heeft een van de deelnemende kooplieden een speciale aanbieding voor u, zoals deze. En natuurlijk willen we ook meer weten over de deelnemende kooplieden op de Milse Weekmarkt. Ja, hier in Mil is onze opa begonnen. Ja. Die heeft lang op een wachtlijst, want vroeger werkte ze nog veel met wachtlijsten. Ja. Heeft hij lang op ingeschreven staan en toen is hij benaderd tot de markt of hij hier wel komt te staan. Ja, ondertussen al de derde of misschien wel vierde generatie. Hoe ben jij zelf hierin terechtgekomen? Ja, vanaf kleins af aan ga je natuurlijk als bijbaantje ga je steeds mee en alles. Ik heb zelf altijd gedacht van ja, ik wil toch iets anders doen. Maar hoe meer ik hier ging werken, dan kom je toch achter hoe leuk het eigenlijk is. En ja, dan rol je er steeds meer in. Ja, want wat is er leuk om op de markt te staan? Zoveel dingen zijn er leuk. Ja? Je hebt zoveel contact met mensen. Je staat iedere dag ergens anders. Allemaal andere mensen. Je bent de hele tijd buiten aan het werk. Ja. Ik kan geen leuker beroep verzinnen. Okay, ja. Want je zegt, ja, dit is echt veel leuker als dat je iedere dag gewoon in dezelfde plek in een winkel zou staan. Ja, of op kantoor. Ja. Dat is veel leuker. Ja. Je komt overal eigenlijk. Hè? Ja, precies. Ja. Ja. Hoeveel markten doe je in de week? Ik zelf doe er toch iedere dag minimaal 1 à 2. Okay. Maar wij hebben denk ik een stuk of 20 markten. Ja, totaal. Ja. Ja. Hoe ziet jouw dag eruit? Want ik kan me voorstellen voordat het 8 uur is en hier de markt in Mil begint, dat er al wat uurtjes vooraf zijn gegaan. Ja, de dag ziet eruit vroeg opstaan. Ja, dan gaan wij, we beginnen natuurlijk komen op de zaak. We hebben een grote loods in Beekendonk. Mm-hmm. Dan gaan we die wagens gaan we laaien. De vis komt natuurlijk binnen, want vis moet gewoon goed vers zijn. Ja. Dan ga je die wagens helemaal laaien en dan uiteindelijk rij je aan. En dan begint de markt. En meestal na zo'n ochtendmarkt heb je nog een standplaatsje 's middags. Ja. En dan gaan we naar huis en dan staat er een hele poetsploeg klaar. Die neemt die wagens weer onder handen de stam. Want dat is iedere dag alles schoonmaken? Ja, ja, tuurlijk. Dat moet. Ja. Eetzware moet dat sowieso. Ja. En vroeger deed ons opa en zo, die deed dat allemaal zelf. Maar dan ben je van 5 's ochtends tot 11 's avonds bezig, dus we hebben bijvoorbeeld gewoon poetsploegen. Ja, precies. Ja. Welke producten lopen er goed op de markt als we hier in Mil kijken op woensdagochtend? Waar is de meeste vraag naar? Bij jou? Kant-en-klaar producten. Verse, net als kibbeling gebakken, haring, gebakken visjes. Ja. Ja, dat is het eigenlijk op alle markten wel. Vroeger was er meer verse vissen, meer voor de mensen thuis, maar dat wordt toch echt wel steeds minder. Ja. Mensen kiezen voor makkelijk. Ja, steeds meer. Ja. Tot slot, waarom moeten de mensen op woensdagmorgen naar de markt in Mil komen? Zo is dus toch niks leuker als de markt. Even snel supermarkt in, ja, dat kan. Ja, dat is zo standaard. Gewoon een keer gezellig over de markt. Verse producten. Kom een beetje onder de mensen. Ziet iedereen uit de buurt weer. Ja. Goed zo. Dankjewel. De Weekmarkt in Mil. Elke woensdagochtend een bezoekje waard. Want ook de Weekmarkt in Mil. Van alle markten thuis.